ijsstadion in Heerenveen is de grootste overdekte ijsbaan ter wereld. Morgen wordt het ijsstadion officieel geopend, maar vandaag werd er al volop geschaatst. Uiterste concentratie vandaag in Heerenveen voor een startschot van een van de vele trainingsronden in het nieuwe Tialf ijsstadion. Tialf is de grootste overdekte ijsbaan ter wereld. Een wedstrijdbaan van 400 meter. Zit- en staanplaatsen voor ruim 15.000 mensen. De techniek slaagt erin het ijs in een constante kwaliteit te houden, terwijl het op de tribunes aangenaam warm blijft. Ook al heeft de ijshal een oppervlakte van 2 voetbalvelden, toch zijn er nergens pilaren te zien. Het dak van het ijsstadion hangt als het ware boven de hal. Een constructie die voor het eerst is toegepast. In Tialf werd vanmiddag alles op alles gezet om de hal op tijd schoon en gebruiksklaar te krijgen. Vanavond is er een groot disco-schaatsfeest. Morgen beginnen de wedstrijden voor de World Cup. Vanavond is daarvoor de loting verricht. 13 schaatslanden doen mee, uitgezonderd de Sovjet-Unie en Oost-Duitsland. De World Cup van aanstaand weekend is meteen de eerste internationale vuurdoop voor Heerenveen. Hoe snel is de baan? Welke records gaan eraan? En overtreft Heerenveen de Medeo-baan in Alma-Ata? Om dat soort vragen gaat het komend weekend ook. De Nederlandse herenkernploeg is in ieder geval zeer tevreden over Heerenveen. Hein Vergeer. In de hele wereld is de eerste baan die zo is waar zoveel mensen in kunnen. En het ijs is supersnel en alle omstandigheden wat er omheen is perfect. En ik denk dat hier records gereden kunnen worden. Veel succes straks de deelnemers aan de World Cup. En thans met het drukken op een rode knop verklaar ik officieel dit stadion voor geopend. Kort en krachtig was de officiële opening. Schaatsen in Tialf zonder dat een gure noordooster de ledematen doet bevriezen. Hier de mannen die dat nog hebben meegemaakt. Het glorieuze duo dat in 1933 de Elfstedentocht won. Abe de Vries en Sipke Kastelein. Met de ernstig geblesseerde Evert van Bentum werden vanmiddag alle nog in leven zijnde helden van onvervalst natuurijs gehuldigd. De Elfstedenkoningen Sipke Kastelein, Abe de Vries, Piet Keizer, Dirk van der Duin, Sjouke Westra, Jan van der Hoorn, Jeen van den Berg, Reinier Paping en Evert van Bentum.